40 miljoen jaren geleden vormden aardbevingen en vulkanische erupties de natuurlijke schoonheid van Schotland. Dit is mijn land, een land van majestueuze bergen, diepe valleien, romantische meren en een dramatische geschiedenis. Ik nodig jullie uit om ons te vergezellen, terwijl Martine en ik een beetje van dit erfgoed ontdekken, op de unieke weg van Fort William naar Meleik, genaamd The Road to the Isles. In het West Highland Museum in Fort William hebben we een eerste kennismaking met de geschiedenis. There was a fort built here in 1654 by General Monk, and it was built by his Cromwellian troops, but this fell into disuse after the Restoration, and it wasn't until 1690 that King William wanted to build another fort here, another garrison, and that's how Fort William got its name. It was named after King William of Orange. In Fort William is koning Willem van Oranje vooral bekend voor het bloedbad dat hij liet aanrichten in Glencoe op 12 februari 1692. Op 1 februari kwam kapitein Robert Campbell aan in Glencoe en vroeg of zijn 130 soldaten konden geherbergd worden in de kleine stenen huisjes. Toen hadden die nog strooien daken, gemaakt van de brem van veengrond. Campbell's taak was om al de McDonald's, jonger dan 70 jaar, te doden. Op deze fatale morgen gingen de soldaten over tot het vermoorden van hun gastheren. The Jacobites were supporters of King James, who'd been deposed by William. Eventually, William and his advisors came up with an idea of bribing the clan chiefs up here in the north to stop fighting for James, basically. In the summer of 1691, they issued an oath of allegiance, and the cut-off date for signing that oath was the 1st of January 1692. The McKeon, who was the clan chief of the MacDonalds here, he left it to the very last minute and went up to Fort William, or Inverlochy as it was still called, on Hogmanay, the 31st of December. So he went up there, and only to find out that the officer commanding was too low in rank to accept his signature. So he had to then go and sign in front of a sheriff. So the sheriff of Argyll was based in Inverary, which is a good 2-3 hours drive now. In those days, all he had was his feet, so it took him until January the 8th to finally sign. The officer in command at Inverlochy had given him a letter saying that basically he had tried in good time to sign, and that meant that the sheriff at Inverary was willing to accept his signature eventually on the 8th. But when he sent that over to Edinburgh, Dalrymple, who was the Secretary of State for Scotland, he already had his plans formulating in his head, and he was looking for somebody to make an example of, and it seems that McKeon's letter arrived on his desk just as he was looking for that person or that group. Ongeveer 40 mannen, vrouwen en kinderen werden gedood. The room that we're in at the moment is the governor's room that was actually taken from the fort houses before they were demolished in 1935. And this is the room where the deeds were signed that gave the order for the massacre of Glencoe and of the MacDonalds of Glencoe. Het verraad in antwoord op de gastvrijheid maakt dit bloedbad zo afschuwelijk. Velen van hen konden nog vluchten naar de heuvels, maar kwamen om door honger en kou.
De meest romantische route om de weg naar de Isles te ontdekken is via de Jacobite Steam Train. Deze treinroute werd gebouwd door Robert McAlpine in 1897. Morning. So you're in first class as well, that's fine. Tony Grant. That's me. So you're coach A, 2 and 3 back the engine and 3 facing forward. Can you explain to me what your job is? I'm the fireman. I'm the one who feeds coal to a hungry fire to make steam so the driver can use it. Simple as that. 1957, that's when I started. It was all steam work. Wow. So, I'm still doing it. We verlaten Fort William en ontspannen in onze zetels met een kopje heerlijke Engelse thee. Het lawaai en de geuren brengen mijn gedachten terug naar mijn kindertijd. Het fort in Fort William was niet het eerste fort bij de rivier Lochie. Stroomopwaarts is een 13e-eeuws kasteel gebouwd door de Comwins van Badenoch, het Inverlochy-kasteel. De massieve, ronde torens gaven bescherming en hadden ook leefkwartieren. Op de eerste verdieping was de receptie met daarboven de slaapkamers. Binnen een paar kilometer gaan we over het Caledonisch Kanaal, dat op dit punt in de zee uitkomt. Dit gebeurt door 8 sluizen die bekend staan als de Neptunustrap. Geopend in 1822 konden de schepen van de ene naar de andere kant van Brittannië zeilen. Nu is het vooral gekend bij Europese plezierzeilers. De volgende stop is Glenfinnan. Het is door de Harry Potter film dat deze treinroute wereldwijd bekend is. In het bijzonder als de trein over het viaduct rijdt. Dit was het eerste viaduct gebouwd in beton. Het is in Glenfinnan dat Bonnie Prince Charlie zijn vlag heeft geplant om de opstand van de Jacobieten in stand te houden om Schotland vrij te krijgen. We bezoeken het erfgoedcentrum en daar maken we de grootste verrassing van onze reis mee. How did you end up here? Just very, very fortunate because when I moved out of Belgium, I wanted to come and live in the Highlands. So, and a friend of mine told me to apply for a job for the National Trust for Scotland, which is a charity. That was my last job in Belgium as well. And I did, and Glenfinnan replied that I was still looking for staff, and that's how I ended up here in this beautiful country. Rudy, de mensen, het publiek waar we deze film voor maken, zijn Vlamingen. Ja. En het is, denk ik, beide onze moedertaal. Dus kunnen we misschien ietsje zeggen in het Vlaams. We gaan dat proberen. Oké. We staan hier voor een monument. Ja. Kan je daar iets over uitleggen? Wel, het monument is gebouwd in 1815. Ik weet niet of de mensen veel weten over de Schotse geschiedenis, die zeer lang uitstrekt natuurlijk. Maar in 1745 is er gast naar hier gekomen, Bonnie Prince Charlie. En die wou de troon terug heroveren voor zijn vader, voor de Stuarts. En de naam Jacobieten komt van het Latijns James Stuart, vandaar de naam Jacobieten. Okay. En het monument gebouwd in 1815 is ter herdenking van de Jacobieten die gevochten hebben en gesneuveld zijn tijdens die slag. Dus als ik het goed begrijp, is die Bonnie Prince Charlie hier geland? Niet echt hier in Glenfinnan zelf. Hij is geland in Eriskay, een eilandje in Outer Hebrides, van waar hij vandaar naar Eriskay, Lochnanuum is gekomen. En dan is hij per boot afgevaard op het log hier op het meer, waar hij een paar kilometer van hier geland is. En daar heeft hij de eerste klants ontmoet hier, de Camerons of Lochiel en de McDonald's of Glenaladale. En dat was de beste reden waar hij hier is geland, omdat dat was katholieke streek hier. En de McDonald's en de Camerons zijn katholieken en de James waren katholieken ook. En het was toen de Hanoverian government en protestantse gouvernement die de regering heeft overgenomen. En dat is de voornaamste reden waarom hij hier is geland in Glenfinnan. Rudy, kan je mij vertellen wat er gebeurde toen Bonnie Prince Charlie dus de klans ontmoette?
Toen hij de klant ontmoet heeft, heeft hij wat ze noemen he raised the standard. De standard is een vlag. Heeft hij de Schotse vlag van de Jacobieten opgericht hier in Glenfinnan. En hier heeft hij ook het Jacobietenleger opgericht, die begonnen is met de McDonald's of de Mellendale en de Camerons Lachiel. Maar dan zijn er naar meer naar het zuiden vertrokken is, zijn er meer clans toegekomen in het leger zelf. Het leger is zo ver geraakt als in Derby in Engeland, maar daar kwamen ze tot grote opstand en zijn ze terug naar het noorden gevlucht, waar alles spijtig genoeg voor hen in 1746 geëindigd is in Culloden. Culloden Battlefield. Culloden Battle is de laatste slag op Brits grondgebied. Dat was april 1746. We get up in the morning about 6 o'clock. We prepare the engine, the fire and everything, coal and water, oil around, examination. And when we go back at night, we've got to start again and we've got to prepare it, examine whatever we need to do. And it's normally about 8 o'clock at night we finish, and we go for a meal and go to bed and get up the next morning at 6 o'clock. I work as a volunteer for a group called the North Eastern Locomotive Preservation Group, and they're based at Gromont in Yorkshire. And they own this locomotive. They're responsible for all of the maintenance on this locomotive and have overhauled it to a high standard to work on network rail metals. Op weg naar het noorden is onze volgende stop de vissershaven van Lake. Toen de trein in 1901 Lake bereikte, ontplooide de stad zich tot de drukste haringvissershaven. In de 70er jaren haalde men zo'n 50.000 ton vis binnen. Maar nu is de haven beter bekend om de zeevruchten. We ontmoeten Malcolm Poole, een historicus, in het erfgoedcentrum van Lake. Did the fishing industry bring lots of people to Malek? Yes, for part of the year at least. You would get teams of women who gutted and cured the herring on the land. Would start their year in Ireland or in the Isle of Man, follow the herring shoals round the coast, west coast of Scotland, and then down the east coast to Yarmouth. Fish today is very different from what it was before the mid-1970s. Herring is no longer of any importance at all. Nowadays, local boats are fishing for prawns and clams and other shellfish. Nu staat Lake beter bekend als de ferryhaven naar de westelijke eilanden van Schotland, zoals het eiland of Skye, en als eindpunt van de Road to the Isles. Inderdaad, de visindustrie is vandaag zo verschillend. Niet zo ver van Lake startte in 1965 de Schotse aquacultuur. Met speciale toelating van de Noorse firma Marine Harvest bezoeken we een van de grootste visbedrijven in het Verenigd Koninkrijk. I'm David Corrigan, the Assistant Farm Manager on the Marine Harvest site in Lochlinny. This is one of the largest sites in the UK at the moment. Out of this site, next year we will harvest out almost 5,000 tonnes of Atlantic farm salmon. When Unilever Research started with salmon farming in 1965, it wasn't until 1971 where the first salmon was produced. And in that year, I think it's right in saying that we produced 100 tonnes in 1971. And in respect in today's terms, we harvest over 100 tonnes per day at our processing plant. So when I go back next week to Belgium, the chances are that I'm going to eat one of the salmons raised here. Yeah, yes, there's a strong possibility that it could be one of our salmon. In Scotland, in 2008, we'll produce just over 30,000 tonnes of farm salmon. Although the bulk of that will stay in the UK, around about 15% will go to France,
and a percentage will be spread across the rest of Europe. So there's a good possibility that the salmon that you eat could be marine harvest salmon. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze vluchtige kijk op Schotland. Zijn erfgoed, zijn landschap en zijn gastvrijheid die er altijd is.